2019 was het jaar van de pech, 2020 was pech en comeback. Ik hoop dat dit weer echt een succesjaar wordt. Hopefully I can help the team with it. Yeah, support them in winning the Tour de France with myself or Primoz or Tom. Een heel belangrijke doelstelling is dat we een monument willen winnen. Dat is een grote uitspraak, dat weet ik zelf. Maar na vorig jaar denk ik dat ik al vertrouwen mag hebben om alle monumenten kans te maken. It feels like a big family and we're all equal. We're all part of that big team. De moeilijkheid is dat we de lat voor onszelf ontzettend hoog hebben gelegd. Maar dat we er toch overheen moeten. We just need to be as good as possible and just force it always to our direction. Als we top 3 eindigen in de World Tour en als we een jaar rijden als afgelopen jaar. En de lat ligt ontzettend hoog, maar dat we ongeveer hetzelfde niveau halen, dan is het voor ons een geslaagd jaar. De doelstellingen die we hebben gesteld, daar wil ik eigenlijk geen onderscheid in maken. De Tour is heel belangrijk, maar zo zijn nog een aantal doelstellingen heel belangrijk. Een heel belangrijke doelstelling is dat we een monument willen winnen. Ook realiseren dat dat ongelooflijk moeilijk is om er 1 te kunnen winnen, maar het is wel een doelstelling. Parijs-Nice is een wedstrijd die we heel graag willen winnen en daar gaan we voor met Primoz. We gaan zeker met grote ambities naar de Tour. De Giro gaan we naartoe met George Bennett. Daar gaan we voor een podiumplek. We gaan in de Vuelta voor een podiumplek met Steven Kruijswijk of met Sepp Kuss. Wat we heel belangrijk vinden is dat de talenten zich ontwikkelen. Dat we met een jonge renner 1 of meerdere wedstrijden kunnen winnen of in ieder geval finales mee kunnen gaan rijden. Dus ja, zo hoor je maar, we hebben al een seizoen breed heel veel doelstellingen waar de Tour belangrijk is, maar waar ook heel veel andere mooie doelen zijn die we heel belangrijk vinden. Omdat we al een paar jaar een beetje hetzelfde aan het doen zijn en het toch niet super, omdat we toch een beetje aan het zoekende zijn, hebben we besloten om het roer een beetje om te gooien dit voorjaar. En gaan we eens een keer kasseien rijden. Dus dat wordt wel lachen. Dus ik begin vrij laat in Strade Bianche. En dan Tirreno Adriatico meteen erachteraan en meteen Milaan-San Remo. En dan, dus dat is het Italiaanse blok. En dan doe ik E3-prijzen en de Ronde van Vlaanderen. Zeker Tirreno, daar ga ik echt voor het klassement. Dus dat is echt wel, daar ben ik kopman en daar gaan we voor het podium. En de Vlaamse koersen, ja, die finales zijn altijd zo vreemd. Dus Wout is natuurlijk onze nummer 1 kopman. En we hopen dat de finale zo uitdraait dat hij het kan afmaken. Maar goed, je weet het ook nooit. En dan is het altijd goed om meerdere mannen in de finale te hebben natuurlijk. Na vorig jaar denk ik dat ik misschien wel vertrouwen mag hebben om eigenlijk in alle monumenten kans te maken. Dat is een grote uitspraak, dat weet ik zelf. Maar dat is iets wat ik misschien wil najagen. Yeah, obviously you can see that I'm not there with the team because there were some COVID cases detected around my own here environment. So I'm just still not allowed to travel. Do you know your program yet for the first part of the year? Yes, my program is normally I start with Paris-Nice. From Paris-Nice we plan Basque country. The race that I already won before. I like it there around on those hills. So it's really tough, but for sure beautiful race. And after that, some new challenges with the spring classics. I will try to do for the first time Amstel, Flash, and also Liège at the end. I already knew it before that I can do really well also with the one-day races. I showed I won already the year before some one-day races. And it's always, it's a nice challenge to do the races or the things that I didn't do yet. So
Definitely, yeah, it's just crazy hard, all of those one-day races. But yeah, it's a challenge, and looking forward to do it. Dan sla ik dus Amstel en Luik en Waalspel dit jaar over. Dat vind ik wel heel jammer. En dan begin ik weer in Romandie. En dan eigenlijk is vanaf Romandie is de laatste, gaat de blik op de Tour de France. Dat is wel een heel mooi parcours dit jaar in de Tour. En dat gaat echt niet elk jaar zo zijn. Zeker de laatste jaren natuurlijk qua tijdritkilometers viel het altijd een beetje tegen. En dit jaar eindelijk weer 2 tijdritten. Dus dat is voor mij persoonlijk super. Dus ja, daar kijk ik zeker naar uit. It's of course a big goal again for this year. Like it was last year as well for the team and also for me. And yeah, after what happened there last season, I want to give the go again. And yeah, we still didn't win it with the team. So hopefully I can help the team with it and yeah, support them in winning the Tour de France with myself or Primoz or Tom. It's an interesting combination, cyclocross and road, and you have to balance it well. And yeah, the team gives me the perfect opportunity to do so. So I'm very happy with the support of the team. I don't think there's many road teams that would implement such a this question, and it's not easy to get also this organization done right and to have all the materials and to have the support at the races. So this is unique what the team does. And then yeah, it's not an easy combination, especially now the road season went on for quite a long time. I did stop a little earlier and then had a break and a build up, and also with my coach, trainer coach and the team, we made a program that not only in the cyclocross season where I want to do well in the races is priority, but also the priority to get as fit as possible out of the cyclocross season in build up towards the road season. So I think we managed. I feel good, I feel fit, and looking forward to those cyclocross races. But also I think I can continue then towards the road season, what's up, what follows pretty quick. Yeah, of course, the Vuelta is also for me a race that I really like to do, and yeah, I hope to have those 2 Grand Tours this year, yeah, where I really can find my best shape, and also to go there for a GC. Kan je tegelijkertijd ook weer een tweede plaats in de Tour permitteren als ploeg? Uiteraard, het hangt er helemaal vanaf hoe het loopt en hoe het gaat. En kijk, onze ambitie mogen duidelijk zijn. We willen opnieuw voor winst in de Tour de France gaan. Alleen de hoe en er zijn nog wat teams. Ineos heeft een Jukeloers van een team op poten gezet, maar UAE ook. Bovendien is Pogacar de beste tijdrijder ter wereld, want die zet ons sowieso op 2,5 minuut. Dus daar moeten we hard mee aan de slag om die te verslaan. Nou, zo zijn er nog wel een paar teams die goed bezig zijn. Dus ja, we gaan zien hoe sterk de competitie is. Maar ook te spelen, ja, dat heeft altijd een speciaal plekje in mijn hart. Ik ben een keer, heb daar zilver gepakt op de tijdrit en ja, dat is nog wel een doel om daar proberen goud te halen. Definitely after the Tour, Olympic Games, big goal also, because they are every 4 years, and the way it is road race now, and yeah, it's also quite challenging, and I think will be fun to be part of it. Wat ik zo bijzonder vind aan de Spelen is natuurlijk ga je voor te winnen, maar het is ook het enige evenement als wielrennen waar een tweede en derde plaats ook echt enorme waarde hebben, want ja, een Olympische medaille is toch wel echt bijzonder. Dus ja, ik wil niet zeggen dat ik gewoon voor de medaille ga. Ik ga eigenlijk natuurlijk voor te winnen zoals ik altijd ga, maar ja, zeker de tijdrit, die kans wil ik niet laten schieten. Ja, want je weet al een beetje hoe dat parcours eruit ziet voor die tijdrit, hè? Ja, dat heb ik al wel bestudeerd. Ik ben nog nooit in Japan geweest zelfs, maar ja, tegenwoordig kun je online ook wel best wijs worden. Dus het is wel een lastig parcours, een beetje op en af. Dus ja, bijvoorbeeld vergeleken met de WK en Imola toch een stuk lastiger. En
ja, ik heb het gevoel dat ik in tijdrijden nog steeds beter aan het worden ben. En ook dat WK heeft vertrouwen gegeven dat als ik nog meer focus, dat ik nog beter moet kunnen. Dus als het de klassiekers geweest zijn, gaat het zeker een van mijn focuspunten worden om echt op die tijdrit te gaan werken. En dan echt met Tokio als doel. And you've ruled out the Olympics entirely then, have you? Yes, I ruled them out. Yeah, given that I'm not really a one-day specialist, one-day racer, and I've done it in Rio, and it's a really nice event, and I know it's real big. But for me as a cyclist, I have more value for the Tour de France and Vuelta than the Olympics, and also my chances in those races are a lot bigger than in the Olympic race. So it's more like seeing where my opportunities are, and I think it's the choice to focus on those races instead of the Olympics. Well, it feels very welcome. The team is, of course, a very professional team, very high standard. And I know a lot of people from the Rabobank time, and also from other teams. I mean, there's a lot of people that are there already for a long time around in cycling and very experienced. But it also feels like a big family. And as a women team, we got a very warm welcome, and it's a good feel. It feels like a big family, and we're all equal. We're all part of that big team that we are, and it doesn't only show, but it also feels like that. We have this interaction, and I think that's what makes the team so good. I mean, in the past, and of course we hope to be a good addition to the squad as well. I feel really happy that I'm now with Team Jumbo-Visma. Felt really welcome. Seen a lot of familiar faces, met a lot of new people as well. So that feels really positive, and I'm happy that I took this step in my career. At the same time, like you said, I was racing for the Team Sunweb for the last 5 years, and I also have some really sweet memories created over the last 5 years. And it was not always easy to say goodbye to a lot of people that I also like very much. Kind of mixed sometimes, but in general, I'm really happy that I made the step and that I'm sitting here right now in Team Jumbo-Visma clothing. And I'm selling really well. It's the dream team to be in right now, so no complaints at all. It's everything that the World Tour team has, but for under-23s, it's a dream come true basically for us. Like, the whole goal of the team is just to develop us into the best riders possible. So we essentially get everything sorted for us, and it's just a dream in a cycling team basically. It doesn't get much better than that. Eerst de basis goed, stap voor stap in kaart brengen van waar liggen de mogelijkheden en keuzes maken. Niet alles in één keer, alles helemaal perfect eigenlijk. Daarom denk vanuit de mannenlijn moeten we gewoon even 2-3 jaar teruggaan in de tijd. Waar stonden wij toen en hoe hebben we het programma opgebouwd? En dat stukje, ik denk dat dat ook belangrijk is voor de vrouwenploeg. Dat we daar de rust in bewaren. En kijk, met Marianne Vos hebben we natuurlijk een icoon. Vind ik persoonlijk echt prachtig dat we die in het team hebben. Dat is voor mij echt de verpersoonlijking van het vrouwenwielrennen in Nederland. Zo lang al aan de top, zoveel prijzen gewonnen. Ik denk een van de grootste Nederlandse sportsters die we ooit hebben gehad. Ja, dat is al super mooi om te zien. Die groep die erachter zit, die heeft tijd nodig. En daar gaan we rustig aan bouwen.